Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Spang TV. Frauke en ik waren het weer helemaal zat en zijn vertrokken naar Mauritius-eiland. En Edwin vond het weer ook niet zo prachtig, dus hij is voor ons de festivals gaan uitzoeken voor de komende tijd. Weet jij al welke festivals er dit jaar zijn? Waar en wanneer het is? Ik heb hier de agenda met de festivals op een rijtje. Bevrijdingsfestivals zijn 13 grootste steden van het land worden die bevrijdingsfestivals gegeven. Ook in Limburg is er zo'n festival, in Roermond, met onder andere de jeugd van tegenwoordig. Pinkpop is in Landgraaf, dit jaar op 14, 15 en 16 juni. 28 en 29 juni is Concerts at Sea, met onder andere Bluff, Guus Meeuwis, Kane en Raccoon. 26, 27 en 28 juni is de Zwarte Cross. 1 tot en met 4 augustus is er de parkfeesten in Venlo. Maar ook op 3 augustus is er Dance Valley. Op 10 augustus is er Dutch Valley. Lowlands vindt plaats op 16 en 18 augustus. Optredens van onder wie Bullet for My Valentine. Met afsluiter is de Zomerpop. Dat plaatsvindt op 12 en 13 oktober. De laatste festival dus. Ben jij erbij? Vanuit het Mauritius-eiland zijn we doorgevlogen naar China. Hier is het dus zo'n mooie vakantiebestemming. Weet jij al wat je gaat doen? Harm heeft een aantal tips voor je. De vakantie zit er weer aan te komen. En de meeste mensen hebben hun vakantie al geboekt. Maar sommigen moeten hun vakantie nog boeken. En ja, wat krijg je dan als je intypt op Google jongerenvakanties? GoGo, Beachmasters, Sunny Beach, Lorette Mar. Deze vakantiebestemmingen, die kennen we nu wel. En jullie denk ik ook. Wat zijn nou leuke alternatieven? Wat is er nog meer te doen voor jongeren? Wij van Spang hebben het opgezocht. En hebben een paar leuke alternatieven voor jullie gevonden. Vakantie is leuk. Maar wat als je nou eens zou kunnen combineren met iets goeds? Dat zou toch helemaal mooi zijn? Ga bijvoorbeeld vrijwilligerswerk doen in het buitenland. In derde wereldlanden kunnen ze jouw hulp goed gebruiken. Maar ook in Europa, Oost-Europa bijvoorbeeld, kunnen ze jouw hulp goed gebruiken. Kijk maar eens op Comundo.nl. Wil jij gewoon geld verdienen voor je werk? Dat kan ook. Maar tijdens de vakantie, ja, in Lorette Mar of Sunny Beach kunnen ze jouw hulp goed gebruiken. Als barkeeper, als propper. Je kunt ook een citytrip doen door heel Europa, met de trein. Kijk maar eens op interrailen.nl. Waarom altijd in een luxe appartement of in een hotel? Stap eens in de auto, bus of trein en neem alleen een tentje mee. En ga eens naar de middle of nowhere, samen met je vrienden kamperen. Ook in Nederland zijn er ook veel jongerenhostels of jeugdherbergen, waar jongeren over de hele wereld komen. Boek hier eens een paar nachten en ga op culturele wereldreis in je eigen land. En een fijne vakantie! Awimoe, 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 awimoe. Wij zijn lekker in Zuid-Afrika, want China was toch niet het land waar ik naar op zoek was. Heb jij nou geen geld of weet je niet waar je naar op vakantie wilt? Dan heeft Vera een heel leuk iets. Zij doet namelijk aan Hype Postcrossing. En wat dat nou eigenlijk inhoudt, dat legt zij uit. Ik heb eigenlijk de hele dag contact met al mijn vrienden via Twitter, Facebook, WhatsApp, bellen, sms. Maar af en toe ben ik daar best een beetje klaar mee. Toen hoorde ik van Postcrossing. Postcrossing is een online internationaal project wat is gebaseerd op het uitwisselen van kaarten over de hele wereld. Het idee erachter is, je stuurt een kaart en je krijgt er één terug van een willekeurig persoon ergens op de wereld. Het is altijd een verrassing waar je kaart vandaan komt. Je kan een account aanmaken op postcrossing.com. De leden van Postcrossing worden ook wel postcrossers genoemd. En het project is in 2005 opgericht door een Portugees. Het begon bij de gedachte dat hij te weinig leuke post kreeg. En dat vind ik eigenlijk ook. Ik ben wel eens benieuwd naar wat andere jongeren in de wereld doen. Ik bedoel, hoe verschillen onze levens en wat hebben we met elkaar gemeen? Een kaartje krijgen is natuurlijk al leuk, maar het zou nog leuker zijn als we een filmpje mee kunnen sturen. Dus, wat ga ik doen? Ik ga een kaartje sturen naar mensen over de hele wereld. Ik vertel ze over Spang en ik vraag of ze een foto van zichzelf met het kaartje terug kunnen sturen. Het liefst met een verhaal erbij waarin ze vertellen over zichzelf, hun leven, school en wat ze allemaal bezighoudt.
Zo'n kaartje krijgen is natuurlijk leuk, maar het zou nog leuker zijn als ze een filmpje van zichzelf kunnen maken, waarin ze hun woonplaats en school en wat ze bezighoudt ook echt kunnen laten zien. Dus als jij ook klaar bent met al het getwitter, gefacebook en gewhatsapp, begin dan ook aan Postcrossing. Oké, de kaarten zijn nu klaar. We gaan ze sturen naar Rusland, Duitsland, Portugal, Belarus en Taiwan. Parijs. Hier is wel erg koud. Kom. Egypte, lekker warm. Wij gaan hier de piramide in en Rosanne is voor jullie gaan kijken bij de talentenpresentatie van het Kunstencentrum Jeruzalem. Daar loopt heel wat talent rond. Hallo Spankijkers, deze maand ga ik weer op zoek naar talenten van Venray. En dat doe ik in het theater De Garage van Venlo, waar het kunstcentrum hun talentenpresentatie houdt, het Koperdraad. Laten we gaan kijken! Hallo Monique, jij opent vandaag de show en wat voor act doe je precies? Ik speel piano. Ik doe een stuk van Debussy speel ik. En hoe lang speel je al piano? Dit is mijn 5e jaar nu. En je volgt het talententraject bij het kunstcentrum. En wat biedt het talententraject precies jou? Voor mij is het dat ik extra lestijd krijg en ja, mogelijkheden om bijvoorbeeld hier aan mee te doen. Extra theorielessen. En heb je zenuwen voor vanavond? Ja, best wel. Nou, heel veel succes vanavond. Stan, de eerste show zit er al op. En heb je zenuwen? Een klein beetje. Het valt wel mee. De eerste show heeft al een beetje geholpen die zenuwen ervan af te werken, zeg maar. En wat doe je vanavond precies? Ik speel vanavond een eigen bassolo die ik heb gemaakt en samen met de band wat nummers. En wat doe jij precies op het kunstcentrum? Op het kunstcentrum speel ik eigenlijk gewoon basgitaar. Ik krijg daar les en ik speel af en toe met een paar dingen mee als ik gevraagd word ervoor. Wil je later ook iets in de muziek gaan doen? Ik ben er eigenlijk nog niet helemaal vooruit, maar ik denk niet dat ik het wil doen. Ik denk dat ik het gewoon als een hobby hou, zeg maar. Nou, heel veel succes vanavond. Ja, dank je. Dat waren dan weer verschillende talenten. En volgende maand komt de selectie dans en musical in voor. Dus tot volgende maand. Frauke en ik zijn op onze laatste bestemming aangekomen, Rio de Janeiro. Helaas gaat het feest niet door en staan wij gezellig in de koude, grillige studio hier in Nederland. Wij pakken dadelijk onze fiets en gaan we naar huis. Maar voordat we dat doen, zeg ik nog bedankt voor het kijken. Volg ons op Facebook en Twitter en tot volgende maand.